hazen eraan, wij huffen de grazen. Huf de grazen, en dan komen de hazen. Die razen, de vaste lopen lang, joh echte pilazen, die houden ervan. De sfeeravond van KBO Venray werd afgelopen woensdag voor de 11e keer gehouden. Anno 54 was het decor voor de carnavalsviering. Het is een avond waar mensen zich kunnen ontspannen en vooral kunnen toeleven naar de carnaval, de aanstaande carnaval. Dat is de opzet. En dat doen we dus nu al ongeveer, of al precies 10 jaar, want meneer Leinders die het organiseert, die krijgt vanavond een jubileum aangeboden. De mensen kunnen zich warm draaien voor de carnaval. Hè. Ze hebben nu de gelegenheid om met diverse artiesten dus het vuurtje aan te stoken, zal ik maar zeggen. Ja, ja. Loopt de zon in die heer, want ze schiet nog voorbij, geniet van het leven, zolang het tegen studeren. Loopt de zon in die heer, want ze schiet nog voorbij, geniet van het leven. Organisator Wil Leinders had ook voor dit jaar de regie in handen. De ouderen kregen weer een uitgebalanceerd programma voorgeschoteld. We beginnen met Johan van Krij, dat zul je direct zien. Daarna komt Björn en Mieke, inmiddels in Limburg bekend. Dan krijg ik een geweldige Brabantse buurtreiter. En daarna komt er Tij en Marij, een van de bekendste Limburgse duo's. Dan hebben we nog een buurtracer uit Venray. Daarna komen Stef en Tamara. En er komen een aantal jonge mensen die 11 jaar geleden nog zo groot waren. Die heb ik uitgenodigd om nu eens te komen kijken hoe het 11 jaar later is. En daarna komt als sluitstuk Ben Verdelle, een van de iconen van de Limburgse carnaval. Ja, er is wat mensen. Hè. Ik ga van de merken alweer wat. Hey, van de merken bellen mijn klant op. Heb ik gisteren een wasmachine geleverd, aangesloten. Heb ik dat blijkbaar niet goed aangesloten. Dat ding dat lekt. En maar goed, de machine is op zolder. Ja, dus dat water komt zo over de trap, weet wel, langs de muren af, zo de kamer. Die vent die was niet blij. Die ging me toch tekeer aan de telefoon. En dit en dat, en wie betaalt dat allemaal? Ik zeg meneer, dat is geen probleem, die kuub water betaal ik wel. Zo'n 250 ouderen namen plaats in de zaal. Dankzij de activiteiten van de KBO houden zij de sociale contacten. De sociale factor mag je niet onderschatten. Mensen komen hier naartoe om met elkaar te praten, vooral, maar ook te genieten van de muziek en van de debuuts die komen. Dus we doen het vooral om de sociale binding van de ouderen van Venray, maar ook de mensen die dus niet naar Circus Muk kunnen of willen, is dit een goed alternatief. En dan vanavond vieren met een kopje koffie of een biertje? Ja, een kopje koffie sowieso en straks een bitterbal en een lekker pilsje erbij. Ja, dat wil wel lukken vanavond. Ja. Wiel is voorbij, de oers van het zeien. De vaste lovend is hier. De ganse dag redden, het zou eens bellen. Vandaag zien we ons niet meer. De KBO organiseert tijdens het carnaval nog meer activiteiten. Maar we hebben in de campagne met carnaval ook nog een middag voor de ouderen. Dat doen we op een hele ouderwetse manier. Dan serveren we in een stampotbuffet met muziek. Er komen weliswaar niet zoveel mensen als nu, maar die er komen, die genieten er ook van. Ja.